Welkom allemaal, leuk dat jullie weer kijken naar een nieuwe Brawl Star video op mijn YouTube kanaal Gamebo's. Vandaag doen we weer een keertje een challenge, want ik heb een tijdje geleden, ongeveer een maandje geleden denk ik, een challenge gedaan dat ik Showdown probeerde te winnen zonder krachtpunten. Dat was me toen uiteindelijk gelukt ook nog, dat is echt best wel nice. En vandaag gaan we proberen Showdown te winnen zonder special te gebruiken. Dit was een idee van Icy, hij zei, ik heb een challenge geprobeerd te winnen in Showdown zonder je special move. Dat gaan we dus doen, dat gaat wel erg lastig worden. Het enige voordeel is wel dat ik krachtpunten kan pakken, maar dan moet ik dus een knokker hebben die niet een extreem sterke special move heeft, waarvan je denkt, nou, dat maakt in principe niet heel veel uit. Ik kan eventueel de Bull doen, want die special vind ik niet extreem goed, maar we zouden bijvoorbeeld ook Dynamite kunnen doen, want die special, dat is één grote bom, maar dat gaat er ook mee door. We gaan het eerst proberen met Dynamite. Ja, ik ga het eerst proberen met Dynamite. En daarna kunnen we het eventueel met Bull proberen. We gaan het gewoon met verschillende knokkers proberen. En dan gaan we kijken met welke het kan lukken. Gaat sowieso lastig worden, want je special move is best wel heel essentieel in dit spel. Nou, als jullie allemaal zin hebben in deze video, smash allemaal een duimpje omhoog. 1000 likes zou super nice zijn. En vergeet natuurlijk niet te abonneren en op dat belletje te drukken. Blijf je op de hoogte van al mijn Brawl Stars video's en andere gameplay video's. Ik zag dat daar iemand is. Ik ga wel proberen hem te killen. Gewoon even hier achter deze boom. Kan ik hem nu killen? Hoppatee, kill erbij. Nu moet ik wel even uitkijken voor die kerel. Kijk, ik kan mijn special nu wel inzetten. Maar daar heb ik niet heel veel aan. Moet nu eventjes uitkijken hier. Come on. Ik heb hem bijna. Ik wilde hem nu eventjes killen. Oeh, dat was hem echt bijna. Oh shit, nu moet ik helemaal uitkijken. Oh fuck, dan ben ik dood ook nog. Ja, ik werd echt van alle kanten opeens aangevallen. Dit is echt fucked up. Soms heb je mazzel. Nu ben ik... Oké, nou, het eerste poging is niet gelukt. Maar we gaan natuurlijk gewoon doorstrijden. We gaan het gewoon een aantal keer proberen niet meteen opgeven. Ik ga het toch een stuk of 3 à 5 keer proberen met Dynamite. Als dat niet lukt, gaan we door naar een volgende knokker. Maar jullie krijgen gewoon een beetje de hoogtepunten zien. Dus jullie krijgen niet alle potjes te zien. Want misschien gaat het wel heel lang duren voordat ik deze challenge heb gehaald. Oh, dankjewel. Moet even uitkijken. Donder op jij. Ga weg. Oké, dan kan ik in ieder geval hier deze pakken. Ik zal hier even diep neerleggen. Ja, nice. Oké, dat is een kill erbij. Dan heb ik nu 3 krachtpunten, dus dat is wel chill. Het is wel vet belangrijk om veel krachtpunten te hebben als jij je special natuurlijk niet mag gebruiken. Ik zie dat daar iemand is. Kunnen we die proberen te killen? Oh, ik kan nu al mijn special inzetten. Maar ja, daar heb ik dus niet heel veel aan. Maar we kunnen wel natuurlijk proberen die kerel te killen. Ik ga hem mooi opjagen in het hoekje. Oh, daar zit trouwens ook nog iemand. Oh, daar moet ik voor uitkijken. Even kijken of ik daar wat damage kan doen. Come on, die is dood. Ja, inderdaad, die is inderdaad dood. En weer 2 krachtpunten erbij. Dan zou dit potje het misschien wel kunnen worden. Vorige potje ging niet geweldig, maar deze gaat dan wel een stuk beter. Dus dat is mooi. Oh, daar zit iemand in de bosjes. Kunnen we even kijken of we die kunnen killen? Die heeft vet veel van die krachtpunten, dus die moet sowieso dood. Come on, allebei dood. Come on, ja, nice. Holy shit, hier liggen vet veel krachtpunten. Ik moet deze even kapot maken, want die is verschrikkelijk irritant. Ik heb nu 3 krachtpunten. Deze moet het, dit potje moet het gebeuren. Maar ik heb geen idee waar die is. Moet even opzoeken waar... Oh, daar zit hij, daar is hij. Hij heeft 3 krachtpunten. Dit moet ik eigenlijk wel winnen. Ik moet gewoon zijn aanval ontwijken. Oh, ja, nice. Dan dus. Ziek bro. Mijn tweede potje, het lukt me meteen. Holy shit, man. Ja, ik moet wel zeggen dat ik de laatste tijd echt vet vol natuurlijk Brawl Stars heb gespeeld. Afgelopen week weer ietsjes minder, maar ik ben echt vet snel gegaan naar die 4000 trofeeën. Maar vanaf 4000 trofeeën merk ik wel dat het echt veel moeilijker is geworden. Maar wel ziek baas dat het meteen tweede potje is gelukt, deze challenge. Ik ga nu wel even met andere knokken proberen. Het is met Dynamite is het nu dus gelukt. Met wie zullen we het proberen? Even met een hele... Barley zou het misschien ook kunnen, maar dat is dezelfde soort knokken. Ik wil het even met een totaal andere knokken proberen. Pam, dat is ook wel een goeie. Want Pam's special is natuurlijk dat je HP erbij krijgt. Nou, in Showdown is dat af en toe handig. Maar het is nu niet... Ja, het is niet extreem handig. Dus die special die is niet van essentieel belang in Showdown. Dus we gaan gewoon proberen met Pam een victory te halen. Ik vind Pam persoonlijk ook een best wel chille knokker. Maar voor Showdown is... Ja, gaat ermee door. Je hebt wel betere knokkers voor Showdown natuurlijk. Maar we gaan gewoon strijden voor die krachtpunten. Ik zie daar eentje. Come on. Doe in ieder geval mooi wat damage. Oh, daar is die. We kunnen even deze doos openen. Want die anderen gaan mooi achter elkaar.
Dat is wel chill. En daar zit hij ondertussen. Come on, ik wil die hebben. Ik wil die hebben. Oh shit, dan gaat hij ermee door. Dat is wel een beetje fucked up. Dit is wel lastig, man. Dit is echt, want ja, je zit qua trofeeën gewoon best wel hoog de laatste tijd. Ik kan even wachten tot hij hier de bosjes in gaat. Ik weet niet of hij door heeft of ik hier zit of niet. Nou, weet je wat? Ik ga gewoon naar hem toe. Even kijken of ik damage kan doen. Come on. Nope. Hij ontwijkt alles. En ondertussen is hij daar. Oké. Nee, echt damage doen, daar kan ik niet bij hem. Maar hij is het natuurlijk ook weer zo weg. Nou ja, laat maar. Dan ga ik op zoek naar een volgende slachtoffer. Ik heb wel wat meer krachtpunten nodig. Als ik een victory wil halen, dan zijn krachtpunten natuurlijk van essentieel belang. En twee, is dat eigenlijk net niet goed genoeg. Of je moet gewoon heel erg afwachtend gaan spelen. Dat kan natuurlijk ook. Maar dat vind ik persoonlijk veel minder leuk om te doen. Oké, ik kom met deze even killen. Come on, die killen. Killen, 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 killen. Ja, die is dood. We kunnen even deze killen. Ah, shit. Oh, hij had zijn special. Dat was niet heel slim van mij. Als hij zijn special niet had gehad, had ik hem misschien kunnen killen. Maar nu ben ik helaas dood. Dan moet ik toch net iets afwachtender spelen. Dit was net aanvallend. We gaan het nog een keer proberen. Ik wil gewoon een victory halen met Pam. Oké, nice. Dit is wel een lekker begin. Ik zie echt overal kisten om me heen liggen. Dus dan hoop ik dat we even meteen in het begin veel krachtpunten kunnen krijgen. Want hier liggen er twee. En daar aan de andere kant liggen er ook nog twee. Even kijken of ik die boel weg kan jagen. Die boel die is best wel irritant. Kijken of dat gaat lukken. Ik doe wel mooi wat damage bij hem. Dus dat is wel nice. Ja, dit gaat wel lukken om hem te killen, denk ik. Of hem in ieder geval weg te jagen. Dan heb ik hem nu weggejaagd. Dan heb ik hier weer een krachtpunt. Moet ik wel weer uitkijken voor de Shelly. Het is hier echt vet druk, man. Het is echt fucked up. Ik zal deze hier even pakken. Moet ik wel even de gifwolkjes in. Maar ik heb het ervoor over. Dan moet ik nu niet iemand meteen tegenkomen. En dat gebeurt ook niet. En die kant daar, dat laat ik maar een beetje. Want daar zijn echt vet veel mensen, man. Dan heb je die boel, die Shelly. Ik laat die daar mooi hun gang gaan. En dan ga ik hier even deze kant op. Mijn eigen gang. Zodat ik hopelijk een beetje lang kan overleven. En dit potje even victory kan halen. Oh, trouwens, daar is iemand. Die heeft niet heel veel HP meer. Kunnen even kijken of we die kunnen killen. Die zit wel mooi opgesloten daar. En die zit nu in de gif. Dus die gaat sowieso daar dood. Dat kan niet anders. Ja, inderdaad, die gaat dood. Oh, wat een eikel. Dan gaat hij zelfmoord plegen. Zodat je die krachtpunten niet meer kan pakken. Dat is echt fucked up. Daar in de bosje zit die Poco, ja. Kunnen even kijken of we deze kunnen killen. Come on. Ja, ik doe wel wat eerst, maar ik laat me even. Het is net te gevaarlijk om daar volop de strijd mee aan te gaan. Maar dit zou ook kunnen worden, dit potje. Oh, nice. Die kan ik killen, denk ik. Gewoon, ja, dat is inderdaad de kill. Ja, nice. Als jullie met z'n tweeën nou even de strijd aangaan. Ik moet eigenlijk even zorgen dat ik in het midden sta. Die is bijna dood. Die is bijna dood. Die is nu dood. Nice. Dit moet ik winnen. Tegen Poco. Ik heb 5 krachtpunten. Dit moet te doen zijn. Ja, dit gaat ook goed komen. Denk ik. In ieder geval, daar ga ik vanuit. Maar even uitkijken. Even wat hits. Daar. Oh, trouwens, hij heeft nog best wel. Oh, hij kreeg natuurlijk levens erbij. Shit! En. Oké, nice. Oeh, dit ging nog net goed uiteindelijk. Oh, hij heeft natuurlijk zijn special dat hij levens erbij krijgt. Ik had ook een special dat ik levens erbij krijg. Maar ja, die mag ik natuurlijk niet inzetten. Maar ik heb mijn tweede victory te pakken. Dit keer met Pam. Zullen we het nog een keer proberen? We gaan het nog een laatste keer proberen. En dan gaan we met de boel ook proberen te winnen. Dat ik gewoon met 3 verschillende knokkers ga winnen. Zonder mijn special in te zetten. Dat zou heel nice zijn als dat gaat lukken. Dan heb ik ook met 3 verschillende soorten knokkers zeg maar gespeeld. Dus dat is ook wel nice. Oké, let's go. Ik ben erg benieuwd hoe dit gaat. Ik moet gewoon zorgen dat ik super sterk ga worden. En dat ik dan echt iedereen bam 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 keihard ga aanvallen. Ik zie dat hier nog een kist ligt. En in het midden lagen er echt heel veel. Dus ik ga nu gewoon naar het midden. En ik zie wel hoeveel ik kan pakken. Als ik hier nu als enigste ben, dan kan ik zo ontiegelijk sterk worden. Ja, oké. Ik ben nu als enigste hier. Ik ga zo sterk worden. Dit gaat echt heel nice worden, dit potje. Holy shit. Ik heb nu al 5 krachtpunten. En niemand is hier ook verder. Dus dat is echt super chill. Dan hebben we nu al 7 krachtpunten. Ik doe nu al 4000... 250 damage. Oh, yo. Ik heb nu al 8 krachtpunten. Niet normaal. We kunnen even kijken of we die kunnen killen. Even hieromheen. Ja, nice. Dat is een kill. Moet ik nu even uitkijken hier. Zorgen dat die niet te veel damage kan doen. Eventjes hier naar achter. En dan lopen we eventjes weg. Ook al heeft hij maar 2 krachtpunten. Die Shelly's zijn op afstand toch wel even net wat sterker. Ik heb hem hier al wel bijna gekild. Maar ik laat nu eventjes de gang gaan. Ik wil eigenlijk in het midden staan.
Oeh, die is daar bijna dood trouwens ondertussen. Dat scheelt niet heel veel. Maar ik ga nu gewoon rustig spelen en dan moet dit wel te doen zijn, dit potje, om een victory te halen. Oké, de map wordt ondertussen kleiner. Er wordt echt volop gevochten. Er is hier nu een El Primo. Nou, nice. Nou, ik heb ondertussen mijn special, maar die mag ik... Oeh, dat scheelt niet heel veel. Ah, het is showdown. En dan verlies ik alsnog van Spike. Ja, want die is natuurlijk van op afstand. En ik was voor dit bijna. Ik was wel tweede geworden. Maar dit, ik had eigenlijk moeten winnen. Nou ja, is het nu helaas niet anders. Ik laat het wel bij voor deze video. 2 victories gehad. En ik weet zeker als ik nog een tijdje door zou spelen met Bull, dat ik ook wel een victory zou halen. Maar oh, dit is wel heel nice. Dat het me gewoon 2 keer is gelukt. Maar op zich vond ik deze challenge... Het is wel iets lastiger dan normaal. Want specials zijn gewoon super chill om in te zetten. Daarmee kan je heel vaak levend blijven. Of kan je iemand anders sneller killen. Maar in principe... Het is ook prima te doen zonder. Het is alleen net iets lastiger. Dus wil je jezelf iets meer uitdagen, dan kan je dit wel doen. Maar dan wil ik jullie allemaal bedanken voor het kijken naar deze video. Vergeet natuurlijk allemaal niet dat duimpje omhoog achter te laten voor die 1000 likes. Dan heb ik tot slot eigenlijk nog maar 1 ding te zeggen. En dat is natuurlijk, ik zie jullie later, bazen. Bedankt voor het kijken naar deze video. Als je dit filmpje nou leuk vond, dan vind je het filmpje wat hier komt te verschijnen waarschijnlijk ook wel leuk. Hoogwaarschijnlijk, want het is een beetje hetzelfde soort filmpje. En mocht je nog niet zijn geabonneerd, druk dan even hierop. Dan kan je abonneren op mijn YouTube kanaal. Blijf je op de hoogte van al mijn video's. En word je natuurlijk lid van de Bowser Army. Let's go!